Tuurlijk. In het begin hield ook ik wel even mijn adem in. Maar dat maakte al snel plaats voor berusting. Rust. Weet je wel? En het was echt even op adem komen, die periode, weet je wel? En daardoor ontstond voor mij ruimte. Ruimte voor een gevoel van, verbinding. Weet je wel? Een stukje bewustwording. Ja. Dat ook ik onderdeel ben van, een veel groter geheel. Natuurlijk. Ik bedoel, het was voor mij zo lang geleden. Zo lang geleden dat ik echt onderdeel vond van de samenleving. Ja, en nu stond ik er ineens middenin. Nu was iedereen als een autist op elkaar aan het heen dansen. En niet alleen op mij. Ja, en toen... Toen had ik echt het idee van dit doen we echt samen. Samen. En dat besef, dat was echt een verademing. Ja, en toen kwamen de mondkapjes. De mondkapjes. God, wat heb iedereen van lul toen zeg. En niemand verstond geen fuck van wat de ander zei. Ja, ik heb nog nooit zo'n diepe connectie gevoeld als toen. En het was ook zo mooi om te werken dat het gezamenlijke hogere doel ervoor zorgde dat er van die eerdere verdeeldheid in onze samenleving niks meer te werken was. Iedereen wist, dit is serieus. Dit is iets, dat moeten we echt serieus nemen. zelfs dan, hè. Zelfs dan is er toch weer een kleine groep die het voor iedereen moet vervesten. Weet je wel? Ja. En dan denk ik, dan snap ik die Georgia Guidestones wel, weet je wel. Dan denk ik ook bij mezelf, je vaccineert die hele tering, sorry maar. Want dan snap je gewoon niet wat hier aan de hand is, weet je wel. Wat loop je nou aan te stellen, joh? Weet je? Wat loop je nou fucking aan te stellen? Je bent toch al bijna dood. In dat verpleeghuis van je. Weet je? Ik ben ook wel eens eenzaam. Daar hoor je mij toch ook niet over? Weet je? Ik ben zo eenzaam. En het is zo... Zo fucking egoïstisch. Weet je hoe goed jij het wel niet hebt? In je verpleeghuis. Denk je dat ze in Afrika verpleeghuis hebben of zo? Huh? En weet je, ik zeg het gewoon, hè. Ik zeg het gewoon. Het zijn gewoon een stel asos. Zo fucking hypocriet. Weet je, je doet dit niet voor jezelf. Je doet dit niet voor jezelf. Je doet dit om een heel klein percentage van de wereldbevolking de absolute macht te geven. Fuck. Fucking lange Frans ook. Nu ben ik helemaal in de war. Nee, je doet dit om een heel klein percentage van de zwakkeren in onze samenleving te beschermen. Ja. Dus dan kan je wel op elke slak een zoutje gaan lopen leggen, weet je. Het gaat hier ook om jouw kinderen en kleinkinderen.
Weet je, je moet er wel wat voor over hebben. Alle vooruitgang kost offers. Anders slaat het helemaal nergens op. Van de lucht kan je niet leven. Mogol.